Dames en heren, hey vanavond, vandaag, Nemes Mender, Tom, Harry en de gebroken Swegelkuis. Ik weet niet of jij het nummer kent. Loop ik Hoevenstraat, zeg ik 100 keer. Oh. Vroeger zag ik hooi, maar dat zie je niet meer. Andere mensen zeggen, daar gaat die wat voor je. Goedendag, dat doe ik niet, want ik ben geen bruis. Piet is hier op door met de kerstman hier. Maar ik zeg gewoon hallo. Zeg ik nog een keer. Andere mensen zeggen, daar gaat die wat voor je. Goedendag, dat doe ik niet, want ik ben geen priest. De prins is hier al af, maar het is alleen mijn show. Dus ik hoor je van hallo. Loop ik Hoevenstraat, zeg ik 100 keer. Vroeger zag ik hooi, maar dat zie je niet meer. Hallo. Dat mag tellen. Andere mensen zeggen, daar gaat die wat voor je. Andere mensen zeggen, daar gaat die wat voor je. Andere mensen zeggen, daar gaat die wat voor je. Andere mensen zeggen, daar gaat die wat voor je. Andere mensen zeggen, daar gaat die wat voor je. Andere mensen zeggen, daar gaat die wat voor je. Andere mensen zeggen, daar gaat die wat voor je. Jongens, kom! Maar ik zeg gewoon hallo. Zeg ik nog een keer. Hallo. Andere mensen zeggen, daar gaat die wat voor je. Goedendag, dat doe ik niet, want ik ben geen bruis. Piet is hier op morgen en de kerstman hier. Maar ik zeg gewoon hallo. De kans ervan! Dankjewel! Dames en heren, hartelijk welkom hier in de Beatrix bij de start van onze jubileumtour. Ja, jubileumconcert, 16 jaar alweer zeg. Ja, prachtig jaar al om een jubileum te vieren. We hebben al bestoord hier al over. Het is heel fijn als je moet zingen, maar als je kunt soepen, dat is eigenlijk nog veel beter. Dus ik weet het, kennen we immers, is immers de hoe die wil zien vanavond? Ja, wacht, geen niet allemaal vingers, niet allemaal te ja, je weet je allemaal niet lopen natuurlijk. Dan hoor ik dat immers achter hem vetter af en toe een stuk of 4 brengt je. Maar zie wat zie je, nou, zie je allemaal het loesteren doen, dat hoor ik zeggen. Normaal kan je iedereen doen. Maar ja, deze jubileumtour dat begint met prachtig noets. En je moet je voorstellen, alle mensen die in het fanclubbestand zitten, die weten het nog niet. Want gisteren is bekend geworden, houd je vast, dat wij in 2011 op zaterdag 9 juli op Bospop spelen. Is dat ruim of niet? Zaterdag 9 juli in de tent.
Bosman, Bosman. Wat vuur in Oestal. Ja, goed. Had een glas bier. Ja, Anouk die kunt je van tevoren wat bier brengen, zag ze. Zeg, als ze dikke drugs, dan mocht ze even backstage, dat vond ze fijn. Maar goed, we gaan vanavond hier eens een feestje bouwen. Als we tenminste 4 potten bier krijgen van een over. Zit dat die van ons al? Of is dat van de Eurogroep dan? Dat je mij ook 4. Zie jij van de bediening of is dat... Oh, dat is eenmalig. Ja, wat? Oh, dat vind ik sympathiek. Zo. Mensen, het glazen woeg. Voor een geweldige avond. Proost! Het is dan jongens, je van bier. Dankjewel. Hoe zie je? Oh, dat is al een dag. Bedankt.